Thuis. Dit is je standbeen, dus daar leun je fysiek mee komt. Dit is je stuitbeen. Wat is het? Stap. Stap. Zeker dit is alleen belangrijk op het moment dat je die stap gaat maken. Ja? Stap. Stap. Niet van binnenuit. Nee, van buiten naar binnen. Probeer hem helemaal te pakken. Helemaal. Probeer echt een stap te maken. Nee, als je wilt breken, komt hier wat licht. Dus het is echt de benen buiten. Dit is het. Dat weet ik niet. Ja, maar het was goed. Weet je niet.